Zo, ik ga even een oormicrofoon, dus is wat bettertje in de wind, denk ik. Maar dat is ook een stereo microfoon, dus het wordt een heel apart geluid, denk ik. Dus dit wordt een knap windje. Dus ik moet even checken wat voor microfoon ik erop had, want ik hier... Juist kwam je vis te volle wind in de microfoon. Dat bevoelt me eigenlijk voor geen meter. Dus de waarde er wel van in? Ja, zeker. Oh ja. En wat ben dan... maar ik ben heel benieuwd. Want ja, voor de verstaanbaarheid is het wel fijn dat er volle wind in komt. Aan de andere kant hebben we natuurlijk de AI enhancement. Dus de waarde er wel van in? Ja, zeker. Oh ja. Ja, dat maakt het de audio ook wel weer een beetje gek soms. Hè? Er zitten soms wat vreemde robotiaanse-achtige invloeden in. Ik weet het net. Oh ja. Die storm is pas vanmiddag. Het is nu 10:45. Dus ik maak gewoon vast een plakje staan. Je werd flink waaien, dan kan ik het even goed testen met de wind. Hey hoi. De woei is al aardig flink. Dus we zullen het even zien. Dus even een beziekje hoe dit gaat. Wow, zeg. Zo'n dag mee toe is het vaak al het hutst qua wind. Het gaat uit als een orkaan gaat dit een keer. Zie, zo waait het al jaren. Ongelooflijk, wat een wind. En een Roland, meende ik, die vreeg zich echt af. Als ik de premium 1080p omzetten koer van de YouTube premium gebruikers. Die wil echt van de beste kwaliteit genieten van deze video's. En dat snap ik natuurlijk wel. Want ja, je wil natuurlijk wel in de heetste kwaliteit wil je genieten van deze video's. Het waait nog in de meter. Maar goed, wat ik dus nou toch is, ik neem nou de video's erop in 4K. Dus van de echte liefhebbers, de echte 4K liefhebbers kunnen ook gewoon 4K omzetten en dan heeft 4K beleving. De hoogste kwaliteit voor de laagste prijs. Neem maar lidmaatschap. Geweldig. Ja, oh! Tomme, mijn pet. De leider. Hoi. Nu laat ik al fietsen om. Ja. Hè? Ja, hè? Ja. Ja, nou, wie mij, hè? Dus ik blaas je aan de Texel Schadestraat op je. Prachtig. Kan ik hem zo vastpakken? Nou, maar zo zeker. Dit is mooi. Mooi, hè? Ja. Helemaal naar boven toe. Helemaal, ja, wel net. Ook je hebt nog net zo mal, hè? Nee, ik ben geen Fries, hoor. Oh, nee, ik zei, nu gaat het nog niet zo heftig, hè? Ja, dat komt wel, hoor. Ja? Maar dan gaat het ook niet meer naar boven, toch wel? Nee. Nee, we moeten die aluminium paneeltjes eraf halen en die wegen 2-3 kilo en daar gaan we niet gek mee doen. Nee. Wat zeker, dat is wel mooi. Vooral wacht je er ook op is. De brandweer is er ook wel. Ja, dat is wel Nee. Dit is wel handig. Is dit nou wel zo handig, dit? Wat hoe hoog gaan we eigenlijk? Dat weet ik niet. Hoe hoog kan dit ding? Komen we vanzelf achter. Door het dak aan over. Wat verdorie, nou, dan hoop ik niet zo hoog als daar. Hé joh. Wat is dit? Mooi man. Nee, gewoon heel het dak hier. Hoe hoog gaat dit ding wel niet, joh? Nou, 110 meter, denk ik. Ja. Oh, en nu een kapdak. Dit is hem. Oh ja, dit is de... Ja. Mooi joh. Scherp. Wat zeg je, joh. Maar is er een bepaalde windkracht of zo dat je dan niet meer met dit ding omhoog kunt? 6. 6? 6, ja. Wat Dus vandaag het is, nog? ja, dat was vandaag wel, ja. Ja. Het is nu ook krap aan. Ja. Grote hoogte, heren. Ja, nog bij de pet maar af, want er wordt zo'n... het haar is al weggewaaid, hè? Ik zeg niks. Dat ga ik wel weer. Top. Laatst weer een keer storm. Toen ik mezelf de bril al voortwaaid. Er kan niet zo'n windpoester zijn hier achter de bril. Wat? Een bril in de tuin.
Ja, dat vind ik, ja. Goed rekken. Ken je wat vinden? Wat zie je, joh? Niks. Niks? Nee, niks. Oh, oké. Misschien laat je poeder bij goud. Of je het er al uithalen? Nee, ook niks. Nou, niks. Niks? Ik heb een paraplu gegooid, paraplu. Wat zei je? Ik heb een paraplu gegooid. Oh, je had een paraplu erin gegooid, die omwaait of zo? Ja, ja. Ja, oké. Geweldig. Wat is het waarbericht, Joers? Nou ja, het regent en het blijft regenen. Het gaat alleen maar harder regenen als... Ik moet een boete aan in. Dat kan altijd. Maar ik denk als je nog naar buiten wil, dan moet je nu snel gaan. Ben je er reis in? Oh, ja, man. Naar de McDonald's. Ja. Wat zei je nou? Je naar de... Naar de McDonald's. Oh, je maar honger? Ja, maar hij zit niet, man. En wat zin al wat? Dat is wel heel netjes als het Ja. zo zegt, hè? En wat neemt je dan in de McDonald's? Ja, dat weet ik nog net. Het is altijd weer een verrassing wat je neemt. Hè? Wat is de favoriet dan net? Nee, net echt. Het is altijd wel verschillend. Ja? Ja. Oké. Nou, mooi. Ja, dat is mooi. En welke jood waar je hoort? Ja, ik nog verder en Sjank wat meisjes treffen die het met mij praten willen. Ja, je struin nog wat. Ja, ik ben een struiner, dat komt op daar, ja. Dat is heel goed zijn. De hele dag wat dan? Nou, dat is nog normaal en dan ga ik weer erin, hè? Oh ja, ja. Als het draait, dan ga je naar huis. Ook dan een hoesje, hoor, ik ben zitten. Ja, dat begrijp ik wel. Dat doe ik, ja. Dat doe Ja, ik. en wat neemt u straks? Ja, hamburger, no? Ja? Ja, Maar zo'n liedje nog een beetje een groter neer. Oh, dat weet je, dat je nog wel in. Ik ben zelf wel ver van de quarter pounder. Ja? Ja. Nee, dat hoef ik niet. Nee? Nee, een beetje financieel beleid, hè? Daar ben ik wel van. Oké. Ja. Is het duur? Oh, dat weet ik niet. Dat weet ik niet. Kom Oh, daar dat net zo vaak. Zij is financieel beleid, dat klinkt een beetje uit van de een beetje op procenten letten. Ja, oh, dat net per se, maar... Ja, moet net te mal gaan, hoor. Moet wel een beetje fatsoenlijk blijven. Ja, zo'n jongens, jongen. Ja, Ja, dat is mooi. waar ben je zo slecht dan, hè? Nee, dat ga ik toch nog. Nou, lekker iedere dag, hè? Ja, ik kom goed. Bedankt. Goed appetit. Ja. Hoi. Die week dus juist trek al even. En toen we er al zijn van, hey, Thomas de Jonne, dan is de eerste jongen, dan hebben we Spark. Maar goed, je had misschien wel jetter wat minder waar van Joert. Dus ik schrik minder waar nou. Nee, maar dat komt denk ik nog. Is het Joert dus net, hè? Ze had een die opschoot al, ja. Dus het is nog net Thomas die vreet zaterdag, maar vreet zaterdag snijdt. Ik zeg juist er echt nog wat meisken. Die dienen wat bijzonders. Dat ik in één keer dacht van, hey, vorig jaar hier natuurlijk een boskeer in Ljouwt als toeristische trekker. Maar ik kwam in één keer op het idee voor een nieuwe toeristische trekker. En wel, misschien waar we dan, Boskweek, een kwarte namen, we ook zeggen van container. We zetten oorlog in een sterk containersdel en dan... Have a good day. I was wondering why you were filming it. Was it for something special? All part of some general work around urban resilience, and this is an example to me of good city housekeeping, if you like. So it's an interesting way of being able to, I think, keep the city in good, clean order. And I'm imagining as well, they use it for compost. I'm imagining. Ik heb sowieso het idee dat het rustig is in de stad. Ja, van die verband met die storm. Dan soort mensen dachten van, ik bel je ook maar thuis of zo. Thuis werk je. Hey. Ik denk met de papegaai, ja. Hè? Ik denk met de papegaai. Ja, een papegaai? Ja, dat is wel. We hadden een papegaai. Je had er wel eens, ook wel. Oh, wat nou? Die had in een container zo denken, maar. Maar jij hebt net in de container? Nou ja, als mensen het erin gooien, wel. Ja. Als het ernaast gooien, laat het niet. Ah, het is helemaal leeg, dus het blijft er al vol. Dus hem leeg, maar... Oh, ze is al een leeg. Nou, als je de pomp nog wel eens in orde, hè? Dus als je hier nog leeg, die gooit het even aan de kant en dan tilt hem zo op. Oh, zo.
Bedankt in elk geval voor het mooie werk dit. Ja toch? Ja, Ja, dat prachtig hebben we werk. hier, man, Alleen het waar, hè, dat zit een beetje zin, want toch het waar. Hier wordt de zinnen hebben we dan het leven van mij werk natuurlijk. Ja, ik heb wat leven wat zinnen erbij. Hè. Ja. Wie wat erin denk ik nog. Ja. Wat vind je van de hurre wie meneer? Niks. Het is niks. Het is maar Wim. Ja, nou. De laatste loodjes. Zo. Ik heb hier vroeger gewerkt, dus ik stond hier veel te roken. Oh zo, ja, Dus ik heb veel stormen met maken. Ik weet dat het kan hier enorm giezelen om die toren heen. Maar dit is zuidenwind dit, hè? Ja, inderdaad. Dit is je oors denk ik dan Ik weet normaal. niet of die zo gunstig is voor dit soort gedoe. Nee. Maar meestal zie je ze dan komen ze lopen vanaf het station met een parapluutje. Dan lopen ze daar zo en dan ben je net voorbij de Achbertoren, bij de brug. En dan krijg je een oplawaai. Ja, ja. Ja. Maar nou net echt. Ja, ik kwam weer speciaal hier kijken. Je kan speciaal even voor het daar? Ja, ik kwam weer speciaal hier kijken om naar de storm. Maar we kijken of het een beetje waait, of mensen van de fietsen waaien of weet ik veel. Ja. Ik heb het wel meegemaakt hier hoor. Dus, Ja, dat snap ik wel, ja. Hey, ben je weer? Ja, dat denk ik wel, joh. Oh, ik ben heel graag aan de Doe je krant. direct. Wat zei ze? Ik ben heel graag aan de krant. Je wilt heel graag in de krant? Ja, Nou, ik ben een oude krantenbezorger, hè. is het zo? Welke krant heb Voor je? de Dokkumkrant en voor de Actief. Oh, oké. Ja, het werk, ik vond het op zich altijd wel leuk. Ja, Maar na ik wat ouder werd, ja. werd het een beetje tijd werd krap. Ja. En ik vond het best wel leuk om te doen altijd. Altijd vrolijke mensen. Er is zelfs iemand, Ja? ik zwaaide altijd hooi naar haar toe. En die heeft toen tegen mijn moeder gezegd dat ze het heel fijn vond dat ik altijd zwaaide. Want haar man was net overleden. Ik zwaaide altijd. En dan zei ze tegen mijn moeder dat ze het heel erg leuk vond. Ja, dat snap ik wel, ja. Nou, dat is toch zo. Ik heb een Leeuwarden krant heb ik bezocht. Ja, ik ook volgens mij. Ik heb een columnkrant, toen vooral een Dokkumkrant. Ja. Ik heb het 2 jaar gedaan. Ik heb het altijd met plezier gedaan. En daarna dacht ik, ik word wat ouder. Ik was 15 en ik dacht deze krant. Ik dacht, nou, ik ga maar bij de Jumbo werken. En toen ben ik bij de Jumbo gaan werken. Geen krant meer bezorgd. Nee, en nu doet mijn broertje het wel weer. Even meest inmiddels heeg tijd om naar binnen dat ik hier, want we draaien net beter op hier. Ik waai er haast van de planeet, man. Dat zit letterlijk op mijn graaf, hè? Hij waaide van de planeet. De man die van de planeet gewaaid is. Nee, hè? Vond je het een leuk filmpje? Doe een toe omheen. Ons meisje. Abonneer je dan. En wel lid natuurlijk, hè? Geweldig.